Timo, ik zucht daar steen voor een vaardoor. Ik ben zo benieuwd water achter die vaardoor wennet. Ja, dat kan ik me voorstellen, Femke. Zullen we maar even ombellen? Doe dat maar. Zien of je hier gaat, ja. Goeiedag. Ja, goeie. Omroep Friesland. Ja, Waar wij binnenkomen? ja, kom maar in. Ik ben Timo Jepkema. Leeuwen. Leeuwen? Ja. Leeuwen Klomp, hè? Klopt. Dan ben je gewoon het juiste adres, Leeuwen. Ja. Zullen we even naar binnen stappen? Ja, kom maar in, hè. Mag komen? Televisie stiet je aan. Ja. Ik wou het verwachten, Leeuwen, of nee? Ja, we zitten er al voor, hè. Ja, ja. Ja, ik denk dat ze wel wisten waar we voor komen, of nee? Ja, mijn telefoon ontploft laden, dus... Oké, ja. Nou is dat een vraag. Op hokker plak, hè? Ja, spannend, hè. Ja. Ja. Wat denk je? Ik denk nog maar in. Ja? Positief bloeien, hè. Ja, maar machine dan. Ja. Ja. En nou wat. Zullen we eens maar even zitten? Ja, dat klopt maar wel. Ja? Pak hem maar eens om. Oké. Hij had het hoofd vol. Waar zitten er al hier, Timo? Waar zit hier? Ja, waar zit hier al hier? Ja, ze komen al, ik krijg binnen, mijn height. Ik ben hier al die mensen niet je binnen stappen. Ja, Ja. die ging ik op televisie, want dacht ik. Dus, Ja. Ja, nou ja. ik zei, neem maar een kraat bier mee en kom dit maar uit. Ja, ja dat Gezellig. snap ik, ja. Ja. Nou, ik denk, Femke, wat zei je ervan? Ja, Wat doen we? nou ja, ik heb hier de nummer 2 kleerst in. Zal ik die maar gewoon instarten? Ja, als we de nummer 2 instarten, dan wist al als het nummer 1 of 2 worden best, hè? Ja, duidelijk. Ja, nou, dan hebben we dat. Starten ze nou in jullie uit. Nou, ben benieuwd. Oké. Goed luisteren. Ik zucht nog een keer een reactie. Er is wat vertraging. Ja, dit is een nummer 2. En er bleef er nog 1 hoor. Dat zei het Oele heel duidelijk. Ja, Mooi daar. nou hij is heel nuchter. Wij gaan eerst geniertje van de nummer 2. Jarenlang op nummer 1 bij de omroep. Dit is Gurbe Douwstra. En The Cliffs of Moher. Ja, de Frieske top 100. Dat ik nog weer even weer omskeerkleer naar Timo Jepkema. Die nou jonk en Leeuwen zit. Hoe is mij de stemming, Timo, bij Leeuwen? Hij is vrij nuchter, hè? Ja, poelwijs. Maar het komt ook misschien wel een beetje omdat het een grote verrassing is. Misschien je bent ook een beetje beduust dat we juist daar binnen waren. Aan de andere kant, er was echt van uitgaan, nou misschien winterval. Als je niet krijgt en hij is me in zijn, weet je dat trouwens? Dat is mijn height, hè? Ja, je hier al vermoeden. Ik wist het zeker. Je bent de nieuwe nummer 1 van de Frieske top 100. En waarom dan? Nou, oh ja, hier had het al dit zijn en hier is vol overtuiging. Dus dat is eigenlijk wel logisch. Maar een lied dat Friesland verbazen zal, denk ik. Want de titel nog 1 keer. Want ik wist mooi. Want ik wist moor. Ja. Oké, duidelijk. Daar praten we nou net over wat het een nummer al je budget en dat soort dingen. Laten we eerst maar even zeggen, wat vind je ervan? Mike Oele zei of Leo, wat zeg je ervan voor mij? Maatje, maar mooi zwaai. Ja, nou, wat vind je ervan dat je woon hebt? Ja, is het mooi toch? Ja? Ja, ik weet eigenlijk net. Hoe valt me ook een beetje. Oké. Ja. Nou, dat is het mooi. Gaan al je telefoontjes hier aan, mensen die op televisie show. Ja, die maar hamer en webbellen. Ja, het is een grote eer. Daar staat om aankondigen meest. Dat is mij dit nummer, de nummer 1 in Friesland. De Frieske top 100 op nummer 1. Ja, en dan is die nummer, door mij nog 1 keer zeggen. Ik wist mooi van Ola Plop natuurlijk. Hè? Nummer 1. Ik denk van de nummer 1, 100%. Ik denk wel dat ik dat ken dan het mes al wel. En dan krijgen we nou een dikke hit. Ik wil wel goed presteren, maar ik wie smoor. Ik zou op school heel wat leren, maar ik wie smoor. Ik hier een beste baan gekend op
kantoor. Maar ik wie smoor, maar ik wie smoor, maar ik wie smoor. Ik ging net oors als vlokken en zweren, want ik wie smoor. Ze wonen met het God bekeren, maar ik wie smoor. Ik kreeg toen zwanerij mij de pastoor. Want ik wie smoor, want ik wie smoor, want ik wie smoor. Ik zoek die nog een beurtje aan, maar ik wie smoor. Ik zoek mijn kleine uitwaan, maar ik wie smoor. En ik werd het toen wekker boeten door. Want ik wie smoor, want ik wie smoor, want ik wie smoor. Ik zoek wel naar mijn werk, maar ik wie smoor. Zie het juster nog even wie Dirk, dus ik wie smoor. En op mijn truck riet Jote draaien oor. Want ik wie smoor, want ik wie smoor, want ik wie smoor. Ik ben altijd op de struin en altijd smoor. Mijn hele leven leidt in puin, ik ben altijd smoor. Mensen die beweren dat ik net spoor. Want ik wie smoor, want ik wie smoor, want ik wie smoor. De sfeer is hier optimaal, want wie ben smoor. Maar is geniaal, want wie ben smoor. Wie hij je rekken heel fantastisch koor. Want wie ben smoor, want wie ben smoor, want wie ben smoor. Ik ga nou op jongen, want ik ben smoor. Het is de nummer 1 van 2018 en ik zucht nog even naar de bank en ik zucht Lieuwe mijn grote glimlach om zijn gezicht. Volgens mij gaat het wel goed, of net, Timo? Ja, nou ja, dit kan natuurlijk net beter. En dan wordt er vanzelf even praten over hoe koer dit al nou een grotere campagne op social media, denk ik dat er nog vooral in is. Maar wat hoe is het nou? Grutskes? Ja, sowieso. Ja, en je zit morgen nog even goed vieren. Morgen in Ter Westbal in een groot feest. He, dat zo, omdat alweer een top zien kan allemaal. Maar ja, de nummer 1 is allemaal mooi vanzelf. Dus van 12 uur morgen iedereen naar Ter Westbal. En dan zetten we die tent erin op de basis. Hartstikke mooi. Nou, wij meisjes er hier echt nog even een mooi feestje van in Samar. En wij gaan naast een tellen. Want 10 nummer is de nieuwe nummer 1 in de Frieske top 100. Ja, geweldig.